Inwoners van Borselen zijn blij nu de kerncentrales definitief daar niet komen. Maar ze voelen mee met de Paulinapolder, die nog wel kandidaat is. De vlag kan hier uit, maar aan de overkant, waar ik naartoe wijs, de Paulinapolder, gaat de vlag half stok. En verder in deze Zeeland nu. Geen fastfood, maar luxe restaurants. En hoe red je een steeds kleiner strand? Goedenavond. Het staat nu echt zwart op wit in Kamerbrieven die vanmiddag zijn gepubliceerd. Borselen en andere plekken in het Sloeggebied zijn afgevallen voor nieuwe kerncentrales. Staatssecretaris Joannes de Bat van Klimaat en Groene Groei, oud-gedeputeerde van de provincie Zeeland, gaf vanmiddag in Den Haag een toelichting. Het kabinet richt zich op Groningen nu en Terneuzen. De Maasvlakte en ook het Sloeggebied valt af, dus exit Borselen, legt de Bat uit. Het DPZ-terrein in Borselen, dat ligt aan het ruimtebeslag wat 2 kerncentrales met zich meebrengt. Ik ken de situatie goed, dat weten jullie. En dat zou betekenen dat je ontzettend veel infrastructuur moet omleggen. Wegen, maar ook kabels en leidingen. En dat maakt dat het eigenlijk gewoon nog steeds heel krap is en daarmee misschien nog steeds niet past. De actiegroep Borselen tot de kern heeft zich jarenlang verzet tegen de komst van kerncentrales in Borselen. De groep is blij dat Borselen afvalt, maar de leden zeggen wel mee te voelen met inwoners van de Paulinapolder. De vlag kan hier uit, maar aan de overkant, waar ik naartoe wijs, de Paulinapolder, gaat de vlag half stok. Toch zijn de meningen van de bewoners van Borselen verdeeld. Het is super dat we buiten de planning vallen. Ja. Maar ja, eigenlijk had ik het wel een beetje verwacht. Ja. Ik ben er ook niet helemaal voor, maar ik ben er ook niet helemaal tegen. Omdat we het energieprobleem hebben we gewoon. En dat moeten we gewoon oplossen. Bewonersgroep Borselen tot de kern zou vooral pleiten voor een internationale aanpak van dat probleem. Vaak is het idee, het eindigt bij de grens. We hebben niks te maken met België, Duitsland, Frankrijk en zo. Laten we eens een energieakkoord gaan sluiten op een veel grotere schaal, waardoor we elkaar aanvullen in plaats van iedereen zijn eigen boontjes dopt. Ja, aangeschoven is verslaggever Pim van den Bergen, die de hele dag de ontwikkeling in Den Haag heeft gevolgd. Ja, Pim zou bijna zeggen, ja, dan maar de Paulinapolder, hè, want Zeeland wil die kerncentrales dus echt heel graag hebben. Nou ja, dat bevestigde provinciebestuurder Johan Alberts vandaag nog maar weer eens een keer. Ondanks dat de Eemshaven toch echt betere kaarten lijkt te hebben. Er ligt al een elektronische snelweg. Er liggen meer bedrijven die snel die stroom nodig hebben. En er lijken geen problemen met koelwater te zijn. Denkt de provinciebestuurder dat we toch die kerncentrales hier naartoe moeten halen. We hebben Covra, we hebben een EPZ, een huidige kerncentrale in Borselen. En daarnaast hebben we ook onderwijs, dus we hebben kennis, ervaring. En we zijn al sinds 2022 eigenlijk aan zet toen er werd gezegd, kerncentrales, nieuwe kerncentrales, die moeten naar Zeeland komen. En daarmee zijn we aan de slag gegaan op het gebied voor bedrijfsleven, maar ook inwoners. Dus wij zijn er eigenlijk al vanaf 2022 mee bezig. En dat geeft ons denk ik wel een enorme voorsprong. En wennen we eigenlijk ook een beetje aan het idee dat hier kerncentrales zouden kunnen komen. Maar dat deze gedeputeerde al zijn kaarten dus nu zet op de Paulinapolder, hoe valt dat in de rest van Zeeland? Ja, als het om de politiek in Zeeland gaat, dan zou dat in de statenvergaderingen nog wel eens een flinke robbertje vechten kunnen gaan worden. Want komt het in die Paulinapolder, dan zal dat ten koste gaan van landbouwgrond. En daar zitten een aantal statenleden echt niet op te wachten. Die Paulinapolder, daar word ik niet vrolijk van. Want we hebben al een polder vernacheld in Zeeuws-Vlaanderen. En wij zijn echt zuinig op wat we hebben in Zeeland. En het staat symbool voor wat we Zeeland zouden kunnen aandoen. Dus die Paulinapolder, daar ben ik geen fan van dat daar kerncentrales komen. Dat is natuurlijk wel een variabel punt. We hebben de beste grond van Nederland. Het is doodzonde om daar iets anders mee te doen dan de landbouw te plegen. Maar ja, dat vond ik ook al toen in 2009 de Hedwiegepolder opgeofferd werd. Dat vind ik nog steeds verschrikkelijk dat dat gebeurd is. Prachtige polder, 300 hectare vruchtbaar land en nu is het één grote blubberbak. Ik hoop echt dat de minister en ook GS zal luisteren naar de Tennet-reportage of verslag. Want Tennet concludeert dat in Zeeland eigenlijk helemaal geen goed idee is om kerncentrales te bouwen. En dat natuurlijk als BBB-fractie die zich continu sterk gemaakt heeft voor het behoud van landbouwgrond. Erg teleurstellend dat nu toch die Paulinapolder dreigt te worden opgeofferd voor die kerncentrales.
Maar goed, Pim, als je de Kamerbrief nu goed leest, hè, die er nu ligt, ja, alles wijst toch eigenlijk in de richting niet van Zeeland, maar van de Eemshaven. Ja, maar ja, Zeeland, in ieder geval het provinciebestuur van Zeeland, wil blijkbaar die kerncentrale heel graag. En hoe fijn is het nou om ergens te kunnen bouwen waar je gewild bent. Maar logistiek en technisch is die Eemshaven gewoon echt veel beter. De staatssecretaris, onze Johannes de Bat, moet nu de overweging maken. En voor het eind van het jaar komt daar een beslissing over. Pim, dank je wel. Alles over de kerncentrales, het nieuws over de Paulinepolder en Borselen staat ook op onze website en ook op onze app. De zwaargewonde man die werd gevonden bij de Driewegenhof in Middelburg is overleden. Dat meldt de politie. De 35-jarige man werd woensdagavond laat tussen de flatgebouwen aan het Driewegenhof gevonden. Volgens buurtbewoners is er mogelijk geschoten. De woordvoerder van de politie kan het niet bevestigen. Het onderzoek is nog in volle gang. Een 30-jarige man uit Wemeldingen is veroordeeld tot 8 maanden cel. Hij stak in december zijn buurman in zijn buik tijdens een hoogopgelopen ruzie. De buurman raakte gewond, maar er waren gelukkig geen belangrijke organen geraakt. Tegen de dader was eigenlijk 3 jaar cel geëist, want volgens het Openbaar Ministerie was er sprake van poging tot moord. Maar dat achter de rechtbank niet bewezen. Vanaf morgenavond rijden er 9 dagen lang geen treinen tussen Goes en Bergen op Zoom vanwege werkzaamheden. De afsluiting is nodig vanwege werk aan de bovenleidingen en aan verschillende overwegen. De NS zet bussen in. Vlissingen grijpt in om de groei van fastfoodzaken en grote restaurants aan de rand van de stad af te remmen. Ze wil de rode loper uitrollen voor luxere horeca, blijkt uit de nieuwe horecanota van de gemeente. En verslaggever Michael Komans is op het Bellamiepark in Vlissingen. Ja, Michael, niet iedereen is blij hè, met die nieuwe nota. Nee, inderdaad. Er is best wel wat kritiek. Gisteravond werd er op het stadhuis in Vlissingen over gesproken. En een van de dingen waar veel vraagtekens werden bij gezet, dat is dat onderwerp hoogwaardige horeca. Want moet de gemeente Vlissingen gaan bepalen wat voor soort horecazaken er nu gaan komen in de stad? Of de gemeente daar helemaal sturend en leidend en bijna dwingend in moet zijn, dat denk ik niet. Laat het aan de markt over, dan groeit dat vanzelf. Er werd ook heel erg de ambitie uitgesproken hè, naar een veel hoogwaardige horeca voor Vlissingen. Wat vindt u daarvan? Dat is een goede ambitie natuurlijk, maar laten we wel goed in de gaten houden dat we Vlissingen zijn en Vlissingen zijn. Hè? Ja. We zijn geen Middelburg, we zijn geen Goes, wij zijn gewoon Vlissingers. Ze willen wel een mooie groene omgeving van terrassen, op zich ook mooi. Als je daar niet te veel last hebt van vogels die op je bord poepen, hè, dat zou wel mooi zijn. Ik vind altijd jonge ondernemers de ruimte geven. De ondernemers weten prima wat hier loopt. En je kan zeggen hoog segment, dat is een mooi streven als je dat wil. Ja, Michael, op kritiek dus, maar zijn er ook partijen die blij zijn met de horecanota? Ja, zeker wel. Sterker nog, ze zijn eindelijk blij dat de gemeente Vlissingen hun ambitie heeft uitgesproken over die horecanota. Dus daar zijn ze dan wel heel blij mee. Maar ja, hoe die uitwerking dan precies is, daar verschillen ze natuurlijk dan wel over. De burgemeester die is wel heel blij met deze horecanota. Want die zegt, ja nee, eindelijk kan ik gaan zien wat er precies in dat centrum gaat komen. Hij zegt, eigenlijk is het niet bedoeld als een soort belerend vingertje. Hij ziet het op een andere manier. Nou, misschien is het nog duidelijker om niet te spreken over hoogwaardig, maar over een breed palet. Over een breed aanbod van horeca in de stad. We hebben 118 horecazaken op dit moment in Vlissingen. Dat is een mooi aanbod. En wat wij zeker de komende periode zouden willen proberen met elkaar is om het aanbod verder te verbreden, nieuwe doelgroepen aan te spreken. En in die zin samen ook met horecaondernemers te werken aan kwaliteit. Maar wanneer gaat die nieuwe horecanota nu in? Nou ja, er is best wel wat kritiek op. Dat gaat waarschijnlijk niet meer voor de zomer lukken. Dat zal dan na de zomer zijn. Michael, dankjewel. Het strand op de Brouwersdam wordt al jaren steeds kleiner, omdat er steeds meer zand verdwijnt. En daardoor wordt de ruimte steeds kleiner, ook voor recreatie, natuur en ondernemers. Maar gemeenten, ondernemers en natuurorganisaties doen nu een oproep om het tij te keren. Voor Jurgen Bosboom van Beachclub Natural High is het probleem direct voelbaar. Zijn beachclub staat op een plek waar de zee en het zand voortdurend in beweging zijn. En zonder structurele oplossing wordt ondernemen steeds moeilijker. De activiteiten die wij doen, die zijn onlosmakelijk verbonden met het strand. Dus ja, weet je, zonder strand geen natural high. Zo simpel is het. Voor Bosboom is de vraag niet meer of er iets moet gebeuren, maar hoe snel. Want de tijd dringt. Voor ons en voor de gebruikers, of dat nou lokale gebruikers zijn of de toeristen,
Op het moment dat het strand verdwijnt, ja, dan kunnen zij hun activiteiten, sporten, recreëren, met de hond wandelen, noem maar op, niet meer uitvoeren op de Brouwersdam. Ook de betrokken wethouders zien dat er iets moet gebeuren. Ze kijken positief naar de toekomst, maar benadrukken dat de oplossing niet alleen bij de gemeente ligt. Voor structurele maatregelen zijn ook provincie, Rijk en andere partijen nodig. Als we het zelf zo konden regelen, nou, dan zou je zeggen, nou, dan ga zitten aan tafel en dan de tekentafel en we maken het voor elkaar. Maar juist omdat we de rijkspartijen nodig hebben, betekent dat we in de lobby echt nog wel het nodige te doen hebben. Maar goed, daarvoor zijn we ook aan zet, ook als lokale overheden. En hebben we ook de wegen te bewandelen naar de andere overheden om dat voor elkaar te krijgen. Vanwege de urgentie hebben daarom alle betrokken partijen een manifest opgesteld. En daarin staat eigenlijk dat we een maatschappelijk belang hebben en dat we nu samen een duidelijke koers willen vastleggen om dan ook daadwerkelijk tot een oplossing te komen. Met dat manifest willen we eigenlijk nog een keer benadrukken bij de ministeries. Geef ons de ruimte, geef ons ook bij voorkeur financiële mogelijkheden om hier te zoeken naar andere oplossingen zodat het strand weer strand kan zijn. Daarnaast wordt er naarstig gezocht naar mogelijke oplossingen om de zanderosie op de Brouwersdam tegen te gaan. Het zou bijvoorbeeld kunnen door oesterriffen aan te leggen of door golfbrekers, betonnen golfbrekers in zee te leggen. Dat zijn allemaal oplossingen, maar wij willen naar een duurzame oplossing toe. Kijk, op het moment dat je hier door middel van proeven onderzoekt met wat voor rif je zandafslag kan vertragen of zelfs om kan draaien, dan kan je dat uitrollen voor de rest van Nederland. Ja, en wij zeggen dan hoe mooi zou het zijn om in zo'n duidelijk afgepaald gebied als dit te kunnen experimenteren met die nature-based oplossingen, zodat dat ook breder uitgedragen kan gaan worden. Bosboom hoopt met dit manifest dat de landelijke politiek eindelijk wakker wordt en dat er op korte termijn actie wordt ondernomen. Voor ons, weet je wel, letterlijk het water stijgt tot aan de lippen. 2 tot 3 jaar hebben we nog en dan moet een oplossing er zijn. Dus er is gewoon geld nodig. Dat is eigenlijk het grootste probleem. En als dat er niet komt, dan moeten wij op zoek naar een andere plek. Een tropische dag tussen de 31 en 34 graden in Zeeland. En door de hoge luchtvochtigheid was het ook nog eens benauwd. De kans op een zware regen- of onweersbui neemt daardoor toe, met kans op hagel en zware windstoten. De komende dagen wordt het wel minder warm. Straks meer van onze weerman Stefan. En het was hem, deze Zeeland nu. Morgen zijn we er weer met het weekoverzicht dan erbij. Een hele fijne avond.